Dat wordt nog een week. Hè? Dat ga je me in de gaten, want dat is precies juwe toe een week. Nee, morgen. Nee. Oh ja. Juwe Ja, nee, dan de 5. Nou, wat willen meest nou meer zwerren? Een bakje koffie en zo'n mooi gouden mandje. Let me eens even zien. Oh, welke kant is het op? Oh nee, nog een keer. Hindert niks. Vallen en opstaan. Wat leer Willy? Mem, wil Mem helpen? Nee! Mag ik net helpen? Nee. Wist zeker? Liet het roken misschien? Oh, zo dan is toch. Shut ze mee nog eens van je? Kent zelf wel. Ah, prima.